Goedenavond en welkom in alweer een nieuwe strategie, nummer 5 vandaag van de 12. Strategieën waarmee ik jou leer hoe jij snel lichaamsvet en dus ook gewicht kunt verliezen op een gezonde en lichaamsvriendelijke manier. Vandaag wil ik jou leren hoe jij ervoor kunt zorgen dat jouw spieren fatkillers worden. Gisteren heb ik verteld over glucose, weet je nog, toen we het hadden over de suikers. Suiker die je eet gaat zich in je lichaam omzetten, de meeste suikers, tot glucose. Glucose wordt dan gebruikt als brandstof voor je spieren. Wanneer gaan jouw spieren brandstof nodig hebben? Als je ze gebruikt natuurlijk, als je beweegt, als je sport. Goed, nu is het zo dat wij niet willen, als je wil afslanken tenminste, dan willen we niet dat onze spieren die suikers verbranden, wij willen dat ze die vetten verbranden. Hoe zorg je er nu voor dat je spieren snel naar die suikers gaan? Vroeger werd er gezegd, je moet lang sporten, want het is pas na een half uur dat je suikers opgebrand zijn en dat je spieren automatisch je vetten gaan aanspreken als brandstof. Gelukkig is dat achterhaald. Gelukkig zijn we tot nieuwe inzichten gekomen en hebben studies aangetoond dat er een andere manier is om je spieren tot vetverbranden aan te zetten. En wel hoe? Door ze te hacken. En hoe hack je je spieren? Door HIIT training te doen. Wat? HIIT, High Intensity Interval Training. Hoog intensiteit interval training. Dat is de manier waarop jij heel snel in die vetverbranding gaat. En ik hoor je al zeggen, ja maar, voor te sporten, daar heb ik geen tijd voor. Ik heb jou gisteren toch verteld dat ik goed nieuws had. Wel, HIIT training duurt 8, maximum 12 minuten, 3 keer per week. 8 tot 12 minuten, 3 keer per week. Kom aan! Iemand die dit niet te over heeft om er slank en fit bij te lopen, 3 keer per week, 8 tot 12 minuten... Sorry, daar heb ik geen medelijden mee. Oké, goed. Hoe gaat het nu in zijn werk, die HIIT training? Stel, je gaat joggen. Je begint te joggen en je jogt een minuutje in. En dan ga je gedurende 30 seconden full power. Echt, je gaat de longen uit je lijf lopen. Alsof er een beer achter je aan zit en je moet rennen voor je leven. 30 seconden. En dan ga je terug op het gemakske uitlopen of stappen gedurende 1 minuut, dubbel zo lang. Na die minuut terug, 30 seconden, full power. Maar echt zo hard dat je tong op je tenen hangt. Hè? Iemand die mij zegt, oh, HIIT training, ik doe dat een half uur, ik doe dat een uur. Dat is geen HIIT training hoor. Dan ben je niet echt tot op het bot gegaan. Je moet echt tot je niet meer kan. Oké. Er bestaan trouwens hele leuke appjes. In de App Store kun je appjes vinden die jou, die jou daarin begeleiden. Dat is heel tof, je moet maar eens kijken. Dus 3 keer per week gedurende, en bouw dat op hè. Als je bijvoorbeeld zegt, ja, je kunt het ook zo doen. Dat je zegt, oké, ik ga een half uur sporten. Ik doe dat bijvoorbeeld op een powerplate. Dan trek ik 20 minuten, soms een kwartier, soms 20 minuten, soms een half uur uit. En in de tijd die ik uitgetrokken heb om te trainen, ga ik een aantal keer die 30 seconden inbouwen. En dan heb ik mijn HIIT training gehad. Ja? 3 keer per week, dat is heel belangrijk. En zo ga je eigenlijk heel snel spiermassa opbouwen ook. En waarom wil je spiermassa opbouwen? Niet omdat je bodybuilder wil worden, omdat je gemakkelijker vet wil verbranden. En wanneer doe je dat ideaal? Ideaal doe je dat 's ochtends vroeg, nuchter, eerste werk. Eerst pipi doen, dan groot glas water drinken en dan HIIT training. En dan hoor ik van klanten, ik heb redelijk wat zakenmensen in mijn cliënteel en die zeggen, maar Tanja, ik ben altijd op zakenreis, dat gaat niet. En dan zeg ik, in elk hotel waar jij logeert is er een fitness. En wil je naar de fitness? Ga dan trappen opzoeken. Elk hotel heeft trappen. Jouw huis heeft ook trappen. Op trappen kun je perfecte HIIT training doen. Trappen op en af. Hup, hup, hup. Een beetje trager, een beetje sneller, een beetje hoger. Laat je gaan. Stop even een leuk muziekje in je oren en ga ervoor. Oké, op hotel, mensen gaan je misschien wel een beetje raar aankijken, maar who cares? Het heeft ontzettend veel voordelen. Bij
bij jou thuis kun je in je pyjama kun je gewoon je HIIT-training doen. En geloof me, je staat met een heel ander gevoel in de rest van je dag. Wat zijn nu de voordelen? Ten eerste, je metabolisme, je verbranding, wordt ontzettend geboost. Ten tweede, je gaat heel snel maximaal vet verbranden. Ten tweede, je gaat heel snel terechtkomen in een situatie waarbij je spieren zuurstoftekort hebben. Dus het hypoxietrainingsprincipe. En dat betekent dat jouw spieren doorheen de dag veel meer recuperatie nodig hebben. En waarom is dat zo interessant? Wel, omdat je dan doorheen de dag nog gewoon veel langer verder vet gaat verbranden. Zijn dat geen fantastische voordelen? En dat voor 3 keer per week, 8 tot 12 minuten per dag. Dat is toch fantastisch? Ik vind dat geweldig. Ik vind dat een geweldige vooruitgang. Het is een ideale start van de dag, als je het mij vraagt. Oké, even kijken. Hey Suzanne, Sonja, hoi. Oké. Oh, Facebook zegt, er is iets nieuws. Zet een masker op om jezelf een grappige uitstraling te geven. Huh? Moet ik een masker opzetten om mijzelf een vrolijke en grappige uitstraling te geven? Oké, dat ga ik eerst eens op mijn eigen oefenen, denk ik. Lauren, hey. Hebben jullie vragen daarover? Hebben jullie vragen over het je spieren tot vetverbranders maken? En de HIIT training. Er bestaat ook zoiets als Tabata. Misschien heb je daar ook al over gehoord. Dat is zo ook iets waarbij je gedurende 4 minuten, telkens 10 seconden en dan 20 seconden recupereert. Dat gaat nog veel sneller. Oké. Dankjewel voor de duimpjes. Oké. Goed. Ja. Ik zie niet meteen vragen aankomen. Die zullen misschien later komen. Deze video kun je ook nabekijken. Ik laat die zeker hier nog even op de pagina staan. En heb je de vorige video's gemist? Helemaal niet erg. Die blijven gewoon nog even hier staan. Goed, ik hoop dat dit waardevol voor jou was. Als het zo is, laat het even weten. En laat mij even weten in de commentaren hieronder hoe jou de HIIT training bevalt. En als je mensen kent die dit misschien ook wel interessant vinden, hou je niet tegen om te taggen en te delen. Goed, ik dank jullie hartelijk om weer aanwezig te zijn. En ik zie jullie graag morgen terug voor alweer een nieuwe strategie. Tot dan. Bye bye.